Een belangrijke dag voor kinderen vandaag. Het is de dag van de rechten van het kind. Op een heleboel plekken in Nederland werden vrijdag kinderlintjes uitgereikt. Zo ook op het gemeentehuis van Dongen. Daar werden verschillende klassen met een smoes naar het gemeentehuis gelokt. Voor de kinderen was het één grote verrassing toen ze op het gemeentehuis aankwamen. Eén klas dacht dat ze kwamen voor een rondleiding en de andere klas dacht dat ze kwamen voor een verkeersactie. Maar ze waren allemaal naar het gemeentehuis gelokt om een paar klasgenootjes in het zonnetje te zetten. Klasgenootjes die iets uitzonderlijks hebben gepresteerd. Net als de 7-jarige Carmen van Doren. Toen haar moeder van de trap viel en bewusteloos raakte, heeft ze snel haar opa gebeld. Voor haar moeder gezorgd en haar kleine broertje en zusje geholpen met aankleden en ontbijten. Wat heb je eigenlijk precies gedaan? Ik heb toen mama van de trap af is gevallen, heb ik mama geholpen om oma te bellen. Je hebt opa gebeld? En oma. U moet vast heel erg trots zijn. Absoluut. Het is goed om te zien dat ze handelen als je zelf niet thuis bent en er gebeurt iets, dat ze toch zo daadkrachtig zijn. Hè? Ze heeft inderdaad opa gebeld, maar ze heeft ook nog Bjorn en Milene aan de eettafel gezet. En ze heeft de school gebeld dat ze later op school kwam. Allemaal heel erg goed gedaan hoor. Hey. Het is heel belangrijk dat de kinderen gewaardeerd worden voor een daad die ze gedaan hebben. Een goede daad. Soms dan lijkt het zo vanzelfsprekend. Ik sprak net een vader die zegt van ja, je geeft je kinderen mee. Je moet dat nummer bellen wanneer er iets gebeurt. Of je moet die even waarschuwen. En je weet nooit of dat het dan allemaal wel werkt. Het werkt. Dus dat gaat dan goed. Kinderen die doen dan keurig waar ze toe geroepen worden. Maar het is zo leuk om dat een keer te waarderen. En om daar een lintje voor te krijgen. Grote mensen krijgen ook een lintje voor dingen die ze goed doen. Voor goede doelen en wat dan ook. Maar kinderen nooit. En nu krijgen ze een beetje waardering voor hun daden. En dat is zo fijn. Het was dit jaar voor de tweede keer dat de lintjes werden uitgereikt.